Deze tentoonstelling gaat hoe oud Jild. Dan verwachten je archeologische muntjes, maar dat is het net. Het gaat om persoon. Ja, het gaat eigenlijk om wat je voor geld kunt kopen. En dat is nog veel belangrijker. Het is een tentoonstelling die gaat over hoe hoor je erbij. Dus hoe hoor je bij het netwerk? Wat zijn de belangrijke Friezen en hoe kennen die elkaar en hoe helpen ze elkaar? Om belangrijk te worden en belangrijk te blijven. Hier zien we het zilverwerk, maar daarachter zit een super luxe auto. Wat is het verband tussen deze twee? Ja, we staan hier in een tentoonstelling die gaat over de Gouden Eeuw in Friesland. En in die tijd lieten belangrijke mensen schilderijen maken of zilver. En dokter Henricus Popta die had dit pronkzilver, zoals we het ook wel noemen. Want daarmee kon hij etaleren hoe belangrijk en hoe rijk die was. En ja, eigenlijk doen we dat nu nog steeds. Alleen doen we dat niet meer met zilver, maar kopen we bijvoorbeeld een mooie spijker. Handgemaakte auto waarmee je natuurlijk heerlijk kan rijden, maar waarmee je ook kan pronken. Het Verzetsmuseum is heel verloren. Wat is er vanuit? Nou ja, ik denk dat het museum persoonlijker geworden is. Het is meer nog dan ooit het verhaal over Meesken. Meesken in de provincie Friesland. Ik denk dat dat het grootste verschil is. Al deze objecten hebben een persoonlijk verhaal en daar zit emotie aan vast. En dat maakt het hier gewoon bijzonder. Dan gaan we nu naar binnen in de zaal, die heet Horizonnen. Dat is eigenlijk een tentoonstelling waar we Friese kunst, nationale kunst en internationale kunst kriskras door elkaar laten zien. En dat is zo leuk. En dat is allemaal verbonden aan dat thema horizonnen. En ja, dat is voor Friesland een hartstikke logisch thema. Want als je in Friesland woont, dan zie je altijd die horizonnen. En Friesen zonder de horizon, die voelen zich ook ongelukkig. En het is dan ook niet zo gek dat je dat in heel veel Friese schilderkunst ziet.